Duizenden hardlopers deden gisteren mee aan de Zevenheuvelenloop in Nijmegen. Bij de mannen won Jacob Kiplimo uit Oeganda, die ook het wereldrecord uit 2018 evenaarde in de wedstrijd over 15 kilometer. En bij de vrouwen ging het goud naar de Keniaanse Beatrice Chepkoech. Nijmegenaar Mike Foppen, de lokale favoriet bij de mannen, kwam als vijfde over de finish. Ik trok er gewoon nog een eindsprintje uit. Ja, dat liep toch een andere Nederlander voor me. Viel mijn test voor die eerste Nederlander. En ik wilde hem graag pakken, dus ik deed alles aan, maar het is niet gelukt helaas. Ik voelde me een stuk beter de eerste 10 kilometer. Alleen, ik ben nog niet zo heel lang weer terug in training naar het WK. En dat voelde ik wel mijn benen. Dat ik zulke schokbelasting nog niet heb gehad in de training. Dat was nu wel te merken. Dus. Midden op de weg, schots en scheef op de stoep, met graffiti bespoten of volledig vernield. Deelscooters en fietsen zijn een doorn in het oog van veel Nijmegenaren. Maandelijks krijgt de gemeente tientallen klachten binnen over lukraak geparkeerde scooters en een oplossing lijkt nog niet in zicht. De aanbieder wil niet aangeven hoeveel klachten zij binnenkrijgen, maar volgens de gemeente komt daar minstens dezelfde hoeveelheid klachten binnen. Bij een klacht gaan we direct aan de slag om dit probleem op te lossen. Laat een woordvoerder van aanbieder Felix weten. De gemeente Druten moet meer hulp bieden aan de organisatoren van evenementen. In de loop van de tijd zijn de vergunningsprocedures in een aantal gevallen te stroef geworden en zijn de regels te formeel toegepast. Daarnaast wordt er soms onvoldoende onderscheid gemaakt tussen grootschalige en kleine evenementen. De partij Kern achter Druten heeft dit probleem onlangs wederom aangekaart en kreeg daarvoor steun van alle partijen in de gemeenteraad van Druten. Het college van BNB gaat zich nu beraden hoe men de organisatoren van evenementen in de toekomst beter kan helpen.